Ik ben verstopt. Kun jij me vinden? In 3, 2, 1. Daar ben ik. Ik zit gewoon onder een kastje. Ik wist niet dat dat paste. Dit kastje staat op mijn Minecraft raft. En dat is dan weer een mega eiland. Midden op zee. Ik heb op het moment best wel veel spulletjes. Want ik deze hooibalentoren die nog lang niet echt af is eigenlijk. Dit mega huis. Een aquarium. Maar ik had voor vandaag een leuk ideetje. Ik heb namelijk een stukje land erbij nodig eigenlijk. Dus we moeten ergens gaan uitbreiden. We kunnen dat doen bij meneer de koe in deze hoek. Want waar kunnen we dat anders doen? Of we doen het hier zo. Dat kan ook. Ik moet namelijk een dirt platform hebben. Op dit dirt platform komt namelijk een speciaal huis te staan. En dit huis wil ik maken van alleen bomen. Hoe vet is dat? Wat nou al plantje... Au, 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 ik wil niet dood. Maar wat nou al plantje allemaal bomen in de vorm van een huis? Maak je daar vervolgens ramen in en een deur in. En dan heb je een boomhuis. Alleen hebben we er wel wat ruimte voor nodig natuurlijk. Ik denk namelijk niet dat het gaat werken om een boomhuis vlak naast een ander huis te zetten. Bomen hebben wel namelijk een ruimte nodig om te groeien natuurlijk. En ik hoop dat ik genoeg dirtblokjes heb. Nee, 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 nee. Ik kom er 2 tekort. Oh, maar die heb ik nog. 1, 2. Voilà. En ik heb hier ook een paar saplings. Maar 8 saplings zijn er nog lang niet genoeg. Maar misschien heb ik hier wel wat saplings liggen. Dit is namelijk de plek waar alle items die hier aanspoelen bij binnenkomen. En oh ja, zeker. Ik heb er 64. Dat zijn er zoveel. Laten we maar een mooie vorm maken voor het huis. En dit worden dus allemaal muren. Ik hoop echt dat dit er mooi uit gaat zien. Hoe kunnen we het het beste maken? Stel, we maken hier zo'n vorm van 1, 2, 3, 4. En dan doen we het zo. En dan doen we het hier zo. En dan kunnen we hier een klein voortuintje maken strakjes. En voilà. Dit wordt denk ik de vorm van het huis. Wat we dan nodig hebben is superveel boom, joh. Maar dan ook echt extreem veel. En toevallig staan er heel veel skeletons. En dat is precies... Zijn ze nou met elkaar aan het vechten? Oh jee, oh jee. Skeleton gevecht! Oh nee, oh nee. Hup, hup, hup. Die is dood. Volgende. We zijn letterlijk gewoon elkaar aan het afmaken. Hoezo zou je dat ooit doen? Ik dacht dat jullie vrienden waren. Blijkbaar dus niet. Ik heb tenminste superveel boommeel. Laten we ook even zorgen dat het dag is. Dan groeien de bomen namelijk uit zichzelf ook wat beter. Goedemorgen, wereld. Daar gaan we dan. We beginnen bij deze op de hoek. 1, 2, 3, 4. Ja! Wow! Die boom is mega! Oké, kunnen we ook op deze hoek al een boom planten? Of gaat dat niet lukken? Ja, dat werkt! Oké, we kunnen dus langs een andere muur bomen planten. Dat is goed om te weten. Kunnen we deze hierna... Oh, dat kan niet. We gaan hiervoor heel veel boommeel nodig moeten hebben. En volgens mij is boommeel nou niet iets wat hier altijd aanspoelt. Dus we hebben een klein probleempje. Dat betekent namelijk dat we waarschijnlijk naar de Nether moeten. In de Nether heb je namelijk allemaal boomblocks. Zoals deze. En van 1 boomblok kan je 9 stuks boommeel maken. Want dus een stukjes Nether gaat dan met botten. Hier liggen ook nog wat botten. Die neem ik ook mee. En dan hebben we alles denk ik wel. Op naar de Nether! Zo, daar gaan we dan. Au, au, au. Wie deed dat? Hallo? Ik werd... Au! Hey, dat was jij! Doe eens even normaal! Dankjewel. Hey, ik heb hier trouwens 2 bogen. Die kan ik bij elkaar doen. En dan heb ik een hele goeie. Hier liggen al superveel boomblocks. Dus daar ben ik heel blij mee. Dit helpt mij super erg goed op weg. Maar waar liggen er nog meer? Ik denk hierboven. Laten we het hopen. Het Solcentgebied is alleen heel klein. Ik zie hier dan ook niet meerdere boomblocks. Oké, dat wordt een klein probleempje. Oh nee. Oh nee, allemaal blazes. Hallo, laat me eens met rust. Heel snel weg hier. Laten we dan voor nu gewoon maar kijken hoe ver we hiermee kunnen komen. Dat is al 63. Plus deze nog erbij. We hebben al superveel. Mop, groei. Oh, dit is een heel kleintje. Oké, dat wordt een lastige. Ik was even vergeten dat je ook hele kleine bomen kon krijgen. En hier heb ik nu al zoveel boomiel voor moeten gebruiken. Voor deze ene boom. Maar dit zijn de moeilijkste bomen. Omdat er dus blokken naast staan. Ook mag dit hier tussen wel eventjes weg. Oh, dit is weer zo'n dom idee van mij. Oh, die bomen gaan nooit groeien. Ik bedoel... Oh, oh, je had er maar eentje nodig. En die ook. Oké, en die ook. En die... Oké, daar moet ik wel even voor zorgen dat er ruimte is, denk ik. En het is niet al te veel ruimte, want er zit nog een blokje boven. Maar laten we het proberen. Kom op, kom op, kom op. Ja! Wow! Oké, de eerste muur is dus al af. Dit is zo cool. Ik heb alleen honger. Etenstijd. Dan doen we deze op de hoek daar en die op de hoek daar. We hoeven de blaadjes erboven niet eens weg te halen, besef ik me nu. We kunnen ze gewoon oprecht allemaal naast elkaar planten. Oké, maar deze duurt wel heel lang. Dan doe ik wel deze eerst. Dankjewel. En deze. En dat was mijn boomiel weer. Oh, jeetje toch. Dit wordt echt gaaf. Oh, en hier ligt ook nog
18 boomiel. Dat ga ik zeker ook gebruiken. Kijk, en die, en voilà. En oké, die doet het niet. Dat is toch wel weer jammer. Je zou toch denken dat het door de tijd heen ook een beetje zou gaan groeien? Want bomen kunnen ook groeien zonder boomiel. We kunnen trouwens ook op een andere manier boomiel krijgen. Al doe ik dit namelijk, dan kan ik, als het goed is... Hoeveel boomiel? Oh, het is er maar eentje. Oké, dat is best wel duur om op deze manier één boomiel maar te krijgen. Laten we gewoon al mijn boompjes erin gooien. En al mijn compost wat ik niet meer nodig heb. En die drie gebruiken we dan voor die boom en voor die boom. En dat was het alweer. Ben jij nog niet geabonneerd op mijn kanaal? Waar wacht je dan op? Klik nu op de abonneerknop. Hoi Pandy, hoe is het met jou? Oh, ik heb al even een eitje over zijn buik gegeven. Ik heb hem ook zo lang niet gezien. Het is zo lastig om in de Nether botblokken te vinden ineens. Hoe kan dat? Terwijl ik ook gewoon in het gebied ervoor zit. Ik moet hier ook echt niet naar beneden vallen. Dan ben ik echt alles kwijt. Hallo meneer het spook, hallo. Ah! Dood, stom beest dat je bent. Dankjewel. Wat is hier? Oké, nee, daar moet ik echt niet in vallen. Oh, zijn hier botblokken? Ik hoop het wel. Jou moeten we zien te killen. Waarom gaat dat spook weg? Normaal vallen ze me juist altijd aan. Daarboven zouden toch vast wel van die botblokken moeten liggen. Ik hoop het wel. Ik ga hier gewoon rustig naar boven klimmen. Oké, ik moet dit heel tactisch doen. Er zit namelijk een Wither Skeleton achter me. De brug is tenminste af. Dus ik kan hier naar boven. Oh nee, alleen zijn ze hier niet. Waar moeten die blokken liggen? Ik heb trouwens gouden schoentjes aan, dus dat is, komt goed uit. Maar ze zouden ergens in dit gebied moeten liggen. Kan ik niet trouwens met jou traden? Ik heb namelijk snelle schoentjes nodig. Dankjewel. Laten we hem gewoon superveel goud geven. Alsjeblieft, meneer. Daar houdt hij wel van, hè? Ja, dat dacht ik al. En in de tussentijd kunnen we de raw pork chop lekker eten. Wat gaat hij allemaal droppen? Soul sand. Alsof ik daar nog niet genoeg van had. Ik wil snelle schoenen. Oké, misschien dat ik het hem lief moet vragen. Lieve meneer de pikmin, mag ik alsjeblieft super, super, duper snelle schoenen, zodat ik heel snel over het soul sand kan gaan. Water? Hoe kom jij aan water? Je zit in de Nether. Oké, jij moet dood. Dankjewel. Maar even, hoe komt een piglin aan water? En aan crying obsidian? Oké, dankjewel. Touwtjes, maar daar... Oh, ja. Er is nog iemand naar binnen gegaan. En die is nu ook aan het traden. Ik wist niet dat een baby piglin kon traden. Dat is handig. Hij zag het goud liggen en hij dacht van, weet je, daar moet ik heen. Wow, heeft hij nou spectral arrows gedropt? Dat is wel super cool. Ja, dat water, dat heb ik allemaal niet nodig, meneer de piglin. Het spijt me. Ik vind het hartstikke lief. Maar die pijlen, dat vind ik toch net wat cooler. Ik heb ook nog meer crying obsidian. Alleen heb ik daar niks aan. Wow, hij heeft nou gewoon ender pearls gedropt. Wow, hoeveel zijn dat er? Hij heeft er 3 gedropt. Dat is heel goed. Alleen is het goud volgens mij een beetje op. Alleen de baby piglin heeft nog goud in zijn handje. Nou, heb je iets voor mij? Hij heeft niks voor mij. Hij heeft gewoon mijn goud gestolen. Dan doen we het maar zonder supersnelle schoenen. Op deze manier. Dit werkt namelijk ook super goed. Alleen moet ik niet in een gat vallen. Oké, en dat bedoelde ik daar dus mee. Oh, het is boomiel toch moeilijk om te krijgen. Ik zie ze daar. Daar helemaal onder. Oké, laten we hier gewoon een spoor maken van crying obsidian. Dat geeft ook nog een beetje licht. Dus dat is wel cool. En dan doe ik hier even een paar blokjes zo. Zodat ik weet waar ik naartoe moet lopen. Ik mag de weg namelijk echt niet kwijtraken. Ik wil nog wel thuiskomen, oké? Hier liggen zoveel van die blokken. Ik denk dat we de goudmijn hebben gevonden. Nou ja, oké. De bottenmijn. Die is voor mij, die is voor mij. Let's go. Oké, dat zijn er al 6. Moet ik hier nog heen gaan? Hier zag ik er namelijk nog zo'n ding staan. En daar bovenop de berg staan er nog meer. Dit zijn er echt superveel. Oh nee. Wat doe jij hier nou weer, meneer Skelly? Hoor jij niet in de normale wereld? Dat dacht ik inderdaad al. Dan hakken we deze om. Nemen we deze allemaal mee. En wat is dat? Huh? Kun je ook een Nether portal vinden in de Nether zelf? Dat heb ik nooit geweten. Er staat ook een kist bij. Gaan we kijken wat er in de kist zit? Ik ben wel super benieuwd namelijk. Kan alleen wel gevaarlijk zijn. Er zit namelijk een spook. En die... Die kan mij er zo inschieten. Oké, en ik heb eten nodig. Heel snel. Oké, ik heb gegeten. Hier naar boven. En dan moet ik hier een soort bruggetje maken. Oké, Alex, wat je ook doet, val niet in de lava. Ik heb superveel boomblokken bij me. Die heb ik allemaal stuk voor stuk nodig. Oké, kijk, we zijn op het eiland. Perfect. Hallo, wat is hier? Oh my god. Het zijn allemaal enchante dingen. En zelfs een gouden meloenen. Een gouden appel. Dit is zo goed. Deze neem ik ook maar al te graag mee. En er ligt zelfs een blokje obsidian bij. Kan ik die gebruiken voor een netherportaal? Je zou denken van wel, toch? Maar waar zou dat netherportaal heen gaan? Zou jij dat weten?
water, want deze wereld bestaat letterlijk alleen maar uit water. Laat het weten in de reacties. Laten we al het boomio maar maken. Oh jee, ik heb echt veel te veel. Noem de stokjes weg. En let's go! En de volgende. En oh, nu gaat het heel snel. Oké, en die? Oké, die staan allemaal. Dan moet ik nu hier tussen alle blaadjes weghakken voor het huis natuurlijk. En dan maak ik deze allemaal. Oh, dit kost zoveel boomio. Ik heb letterlijk zo'n halve stekje erop gegooid. En het groeit maar niet. Hoezo groeit dit niet? Oké, volgens mij werken die niet echt. Ik ga nog deze 7 erop. Oh, het werkt wel! Oké, dat is goed om te weten. Maar dan moet ik hier waarschijnlijk ook weer een hele stack boomio opgooien, zeker of niet? Even de blokjes hierboven weghalen en dan... Kom op. Ja, hij doet het! Oké, dat is perfect. Dan deze nog. En dan moet dit allemaal weg. Oh, het begint serieus op een huisje te lijken van binnen. En dan deze, deze. Dit moet weer allemaal weg. Oh, een appel! Die kan ik lekker opeten. Dan nog die en de laatste. En dan hebben we gewoon een huis van bomen. Dit is het einde van deze video. Klik op een van de twee video's die hier naast me kunnen zien staan. Doei!